Aardappelen bevatten solanine, een giftige stof. Sommigen beweren dat je niet meer 100 milligram per dag binnen mag krijgen, anderen hebben het over 200 milligram. Groene aardappels, daar zit extra solanine in, dus oppassen met groene aardappels. Dus vandaar altijd aardappelen donker bewaren. Voor nu een ras toegelaten wordt, wordt ook solanine bepaald. Als het dan boven 15 milligram per kilogram is, dan worden ze niet toegelaten. Deze hebben al een aantal weken in het volle licht gestaan. Dus ik zal niet aanraden om die te eten. Ze schijnen ook erg bitter te worden. Dus eten doen we toch al niet met dit spul. Maar nou heb ik hier een paar. Die verkleuren bijna niet in het licht. Nu is dus de vraag, is het alleen de kleur of zit er ook minder solanine in? Als in die aardappel die wel heel donkergroen zijn. Nou, in het lab zal dat wel uitgetest kunnen worden. Maar ik heb geen lab. Dus ik ga gewoon even proberen om hier een aardappel van te koken. Of een gedeelte, dan kan ik het bovenste stuk nog poten. En van een andere. En kijken of de ene nu meer bitter is dan de andere. Als deze helemaal niet bitter is, dan zou je zeggen dan is het solaninegehalte ook laag gebleven. Ik heb even wat stukjes afgesneden van die groene aardappels. Nou, dat groen dat gaat al een heel eind naar binnen toe. Dat dringt al behoorlijk door. En dit is die aardappel die niet verkleurt. Nou, die is nog zo helder als wat. Dus ik ben benieuwd of ik na het koken verschil kan proeven. In bitterheid. Dan heb ik hier de groene aardappels die ik gekookt heb. Het valt eigenlijk wel mee met de kleur. Die gele is natuurlijk wel helderder. Wat een kwestie van proeven. Nou, het valt eigenlijk wel mee. Maar ik slik het toch maar niet door. Nou, deze twee die zijn wel heel erg vies. Nou, de gele nog. Ja, toch wel duidelijk verschil. Het is veel beter. Het is altijd een kwestie van vergelijken. Nu ik deze gehad heb, is het toch wel een stuk beter als de rest. Nu zijn we een dag later. Toch nog eens een keer aan het proeven geweest. Nou, die groene, die zijn allemaal niet lekker. Ze zijn toch bitter. De reuk is heel erg slecht. Ze ruiken heel erg sterk. De gele, die niet verkleurd was, die is nog steeds goed wat smaak betreft. Er zit ook niet die rare reuk aan. Het gaat hier om dat heel geel vlezige materiaal. En dat gele vlees komt uit Solanum furea, een diploïd. Ik heb het nu dan uiteindelijk in de tetraploïd gekregen. Maar ik denk dat genetisch is het wel 2/3 deel, misschien wel 3/4 deel uit de Solanum furea. Ik heb hier wat knollen uit zaad staan. Dus iedere knol is hier verschillend. En dan heb ik hier een kruising van beide ouders. Die waren gekruist met Solanum furea. Er zit hetzelfde materiaal in. Er zit ook een mooi aantal bij die ook niet verkleurt in het licht. Hier nog een kruising. Een aantal die blijft mooi op kleur. Misschien moet ik die toch eens even apart poten en wat extra aandacht aan geven. En dan heb ik hier wat diploïden liggen. Dit is volledig Solanum furea. En kijk eens hoe mooi dat die blijft. En het splitst er ook uit.
Er zijn daarbij die zijn veel beter dan de andere. Ga ik toch maar eens even noteren. Nu ik deze eigenschap ingekruist heb in de tetraplide, ga ik er toch ook mee verder kruisen om dat breder weg te zetten. Dus als je aardappels goed bewaart, is er niets aan de hand. Als je nu met de toegelaten rassen 5 kilogram aardappelen per dag eet, ik ben bang dat je dan ziek wordt van andere zaken. Maar dan krijg je aan solanine tussen de 10 en 50 milligram binnen. En er wordt geadviseerd om niet meer dan 100 tot 200 milligram per dag binnen te krijgen. Dus dat is ver beneden de norm. Zolang je de aardappelen goed bewaart. Zorg dat ze niet groen worden. Ik denk ook dat een normaal portie groene aardappelen nog niet zoveel kwaad kan. Maar lekker zijn ze toch niet. Bedankt voor het kijken.